Mijn top 3 Elzaswijnen gaan we proberen. De eerste is bij Paul Schneider. Zo, dat is de Musca. Slechts 2% aangeplant en daarom heel bijzonder. In het zuiden van Frankrijk maken ze er een dessertwijn van, maar hier in de Elzas een droge. En dan maken we hem zo bijzonder. En het leuke ervan is, hij smaakt ook echt naar druiven. Santé! En we gaan nu op naar de volgende. Voor de volgende favoriet zijn we bij Alphonse Quenz in de kelder. En dat is de Pinot Noir Foot Ancienne. Is zeer bijzonder, want hij is wat rijker dan je normaal gewend bent in de Elzas. Hij heeft namelijk 30 dagen schilcontact gehad. De druiven zijn wat later geoogst. En heeft natuurlijk mogen rusten op een houten vat. En dat maakt deze wijn voor mij heel erg bijzonder. De laatste van mijn favorieten vinden we hier bij M.A. Stens. Laten we even aanbellen. De laatste van mijn favorieten is de Gewürztraminer Grand Cru Steinkrüppler. Een prachtig mooi glas wijn. Met tonen natuurlijk van lychee. Je ruikt in de neus mooie rozenblaadjes. En mooie kruidigheid. Gember. En... mooi proef je het terroir erin terug met mooie tonen van kalk. En onze wijnboer was er ook groot fan van, want hij heeft er zelfs een mooi borduurwerk van gemaakt. Ik zou zeggen, bestel één van mijn favorieten, of alle drie natuurlijk, en geniet ervan.